is Jota aan het Joert, de beste van Zwadië? Ja, en voor jou, hè? Dat doen we de hele week, ja. Dat doen we tot gewoon zaterdag. Ja. Je bent met die om 1 uur ben weer en dan verzorgen we weer te voer. En dan hoop je wat er wat mee kunt komen. Dus ja, nou het mooie show. Die zegt hij wordt 500 tollen voel, dus ja, dat is mooi. Je bent er ook altijd bij, of nee? Die bent er altijd bij, ja. Dat is eigenlijk mooi. 51ste keer. Ja. 51ste keer? Ja. Is het net altijd hetzelfde dan? En altijd hetzelfde vogels, of nee? De vogel is altijd Noord. Ah, de beste vogels. Doen, hè? We zitten van doen, hè? Zo, dan wordt dat. Ja. Ook nog bescheiden. Ja. Het is eigenlijk een hobby. Ja. Je bent geen hobby. Echt hobby. En waar de beste naar niemand. Ja. Zo, ik moest nog even een voetbaltje gehad verleden week. Ik had een markeertement voor. Nou, ik had een belletje gegeven en ik weet dat hij dezelfde soort had. Die zei oké, ik zit er aan, ze moeten gewoon op een show. Zie ik er ster even niet in uit. Zeg je dat? Ah, dat wel even een handelid, of nee? Ja, dat werd naar de handelen. Nee. Dat je rijdt je net een poort is. Nee, ja. Nee, nee. Nee. Ben je toen op het prijzen? Die vind ik wel wat prijzen, ja. Maar dat is het altijd net het belangrijkste, hè? Nee? Moet dat wel. Nou ja, je moet het prijzen en als je er mooi bij bent, dat is mooi. Hè? Als je, nou ja, voor de prijs op zichzelf, nou ja, dat is een beker en dat, ja, je gaat wel te volgen, hè? Maar je kan ook geldprijzen krijgen. Van die bekers of medailles. Dan blijft als een half vol en dan ben je voortmitten. Ik heb wel bij een patiënt, nou geef je wat hier voor. Ga jullie hebben het een patiënten? Ja, wat in het begin, dan begaat leven een beker of het begint. Dan blijft daar zijn er nog zo van. En daar hebben we de centen aan besteed. Ja, dat vertel ik je. Wij zijn het kopen poetsen. Dat is alvast voor de kerst. Dan moeten de kronen mooi glimmen. Er komen echte kaarsen in. Nou, dat doen we alle jaren. Hoofdzakelijk van de hervormde vrouwendienst. Maar ook nog wel een paar andere vrijwilligers. Dat vind niet echt dat ik het niet in het Fries doe. Hè? Nee, hè? Nee. Je bent in Haas, hè? Ja, Harlingen is toch een beetje bijzonder. Hè? Wij hebben ook 3 categorieën. Hè? De aaiers, de wrijvers en de poetsers. De aaiers die aaien een beetje. En de wrijvers die doen wat harder. En de poetsers, nou die staan erbij. Dat zijn de echte. Ik ga jij tot hier de poetsers binnen. Ja, dat klopt. Ja? Ja, En daarom steer je hem erbij? ja om wat te doen, hè? Ja. Het is niet alleen nog van dit. Nee, want ik jij tot daar vooral de aaiers zitten hier naast. De aaiers? Ja. Oh, ja, zo. Ja. Ja, aaien en aaien. Daar zit verschil in natuurlijk, hè? Maar je bent de echte poetser. Nou ja, dat ik per een jaar, hè? poetser ben, ja. Niet vaker. Nee, vind je het wel leuk, hoor? Nee. Het werk is net leuk, maar het dwaanmeisje en hand is wel leuk. Het is wel gezellig tussen al die vrouwen hier. Dat is gezellig. Weet je wat, ze zijn een beetje aan de oude kant. Hè? Ja, maar even wat jonger. Ja, ik heb ze liever wat jonger. Maar het is niet zo zwart als vorig jaar, want toen hebben we voor de Pasen gepoetst. En nu poetsen we voor de kerst, dus het is niet zo zwart.
Anders is het altijd veel zwarter. Dan moet je veel langer nog poetsen. Maar dat zag nou niet zo raar eruit. Dus het is eigenlijk een makje, Joert. Ja, ja. Ja, ik ben een pad oproep. Maar dat wie ik, omdat mijn vrouw verhinderde weer. En toen zei ze van, nou dan kan je toch wel even in haar plak. Ja, nou ja, want hij mist Je toch... vrouw had tussen nog wat goed te maken. Zo je wel goed wij trouwd binnen, ja. Ja. Een grote vraag is vanzelf, ga je de preek versnijden al? Nee, die nog net al, maar daar komt je wel een grote inspiratie bij. Ja. Die moeke zegt, hoe zwarter het wordt, hoe beter het poetst.